zijn de laatste bubbels hier van de... Ja, jij ook? Het zijn de laatste bubbels in dit pand. Ja, maar volgende week is het volgens mij gestroopt hier. Nee, ja, ja. De laatste keer dat we hier kennen toosten. Ja, ja. Jij gaat ook voortdragen. Leuk man. Je gaat zo'n voorstel rond de ja, Peter Diem, als jij dat wil, dan wil je dat. Hey, thanks Boris. Geweldig. Wat is je achternaam? Ja, nee, geen probleem. Ja, mooi man. Ja, er zijn er al meer die ik nu opnieuw heb. Zijn er plekjes op het kast? Het is wat krap inmiddels, maar... Ik weet niet of het is. Om de war ook weer. Leuk hè? Als kinderen maar zoet zijn. Zo is het. Jeroen, moet je verschil zien? Dit is mijn camera en mijn smartphone, die nieuwste smartphone van mij. Handig. Ja. Daar gaat het niet om. Heb je al? Ja, ja, de laatste keer. Ik heb al. Ah, proost. Over 2 jaar kennen we weer proost. Ja! En wat is dan wel fijn om op oudejaarsavond op de Erasmusbrug te projecteren? Ja. Facta non verba, of groen-wit groen matters, of je moeder ook broer, of ken je dat die horen dan? Of in 14 woorden, Rotterdam leer je kinderen taal opdat ze hier elkaar kunnen en willen blijven verstaan. Wat is wel gezellig? Vanaf je loft het leven ligt tot taal te verheffen waar we aftellen en een nieuw begin. Doe eens vaker dankbaar. Of sterker door strijd. Of de schouw moet blijven. Of poëzie.
en daar dan samen de handtekeningen met Bengaalse vuursels onderzetten. Hey! Zo, de NATO is er niet, maar Olivier van Noot is vanavond co-host. Die daar een fashionably laat binnenkomt. Ik stond er wel voor jou. Ja, we hebben tot nu toe nog geen mooi gedicht gehad. Ik ben een discount van NATO. Voorstelronde op de plek waar je bent. Ga je staan of verhef jezelf met woorden. Kijk maar hoe je doet. Iedereen één gedicht, kort gedicht. En daarna heb je, als je voor 9 in ieder geval, je bent mee of in dit geval Olivier hebt gemeld. Nog een keer later de avond de gelegenheid om iets te laten horen. En we gaan beginnen met de man met zijn ega na zich. Laat hem grote hoogte verheffen. Hier voor jullie, Von Solo! Positief. Gelukkig moet het wezen, wat we lezen, wat we schrijven, wat we willen blijven. Het hoeft liever niet hard of scherp, droef of net als vroeger met vrolijke swingende negers en illegale ravers, met ranzige nichten en vieze gedichten, met geile wijven, met gaan sluiten blijven, met natte januari, met stoomt als een kanarie, met eindig in de goot. Gelukkig is vroeger dood gegaan. In plaats van op tijd opstaan, braaf naar je werkplaats gaan, met je Fitbit en je CrossFit en je vegan, je elke dag op de weegschaal wegen. Plaats waar je je bevindt, of je de juiste tweets wel leuk vindt, of je bril moet, of dat je het gewoon al goed ziet. Of ook jij wel en jij niet, een Tesla. Gelukkig moet het nieuwjaar wezen. Dat wordt door bekende Nederlanders in de sterren geschreven, terwijl de grondvesten beven in kelders ver weg. Een kind sterft in het oosten omdat wij zo gelukkig. Een kind sterft in Afrika omdat het graan ergens anders heen moet. Een kind sterft hier, maar daar hebben we dan wel alles aan gedaan om het te redden. We wensen het iedereen en ergens moet het zijn. Daar wil ik heen, dat zeldzaam schaars geluk, want dit jaar stopt de oorlog niet en dit jaar zal het niet anders gaan en dit jaar kunnen we enkel hopen en in 2024 bieden we wel weer een keer excuses aan. Gaan we direct door met Jan Bulsing. Hey. Ik heb nagedacht over dichten. Grote woorden wil je vermijden, maar vooral elke betekenis omzeilen. Vervang ze, behang ze met stilte. Dat wat overblijft is het gedicht. Dank u. Ja. En dan gaan we direct door met Jan Bulsing. Hey. Ik heb eens nagedacht over dichten. Grote woorden wil je vermijden, maar vooral elke betekenis omzeilen. Vervang ze, behang ze met stilte. Dat wat overblijft, is het gedicht. Dank je wel. Job Wilson! En ook daar ergens volgens mij, het is toch een goed teken dat Tom weer niet meer kan zien. Hier voor jullie Jolies, hey! Hey, hey, hey! Liefste, ik heb naar je gezocht. Ik ben zelfs naar je land afgereisd, heb grenswachters, slagbomen en teststraten getrotseerd om deel van jou te kunnen zijn. Waar ik niet bij kan, past jou naadloos als een latex handschoen. Ik trek het aan als een te vaak verstelde jas waar ik aan ruk, pluk en uitbarst. Of verschrompel uit ongemak om de slobberende ruimte om me heen. Jij spreidt de grond niet voor mijn voeten, nog hou je deuren open. Zoals zo vaak wil ik je uit mijn leven laten lopen. Maar ik ben al aan de stiksels en borduursels die ons uitheemse kleed weven. Ook al is het slordig aan elkaar genaaid met lapjes uit de oude doos op een andere zolderkamer.
Ik ben rekbaarder dan ik dacht. Nog even en onze werelden zijn van elastiek. Onze handen van bisonkit. Maar laat onze lichamen geen hardhoutend dwangbuis zijn. Eerder een afgedankt kledingstuk. Je raapt het op, snuffelt eraan en snuift mij ten lange leste op. Jolies! Hey! En dan ga ik nog nu maar eens even vragen. En Kevin die komt hier luisteren hoe het in het Nederlands kan en moet eigenlijk. Maar hij is volledig geëxcuseerd in het Engels. Hier voor jullie Kevin Groen. Hallo. Adoption in 4 chapters. Chapter 1. When I was born, I was given up for adoption. And with it, love temporarily gave up on me. Maybe that is why I love the way I do, intense without compromising. Maybe that is why I hug a little tighter every time we say goodbye. Maybe that is why I jump head over heels every time love pushes me to the edge, because I know what it feels like when love leaves without explanation. Chapter 2. When I was adopted, my name changed from An Kwang Soo to Kevin Groen. My name, Game of Scrabble. My name, an upgrade, an improvement. My name, a winning combination. An Kwang Soo, 22 points, but no premiums. Kevin Groen, 18 points, but triple word value. But society continues to question my identity. An Kwang Soo, too difficult to pronounce. Kevin Groen, nah, come on, dude, that's not who you really are, right? Society confused. Society not listening. Society still searching for better letters to describe who I am. Society, fuck you. Chapter 3. I have learned that hamster mothers can kill their own young because of scent confusion. Maybe that is why I keep being refused acceptance by my home country. Born in the womb of my motherland, raised in the resigned embrace of another, and the distinctive scent of both never quite rubbing off. As a kid, I simply used to believe that if I scrubbed long and hard enough, the scent would disappear, but I fear all it ever really did was leave behind an open wound that just won't heal. They say that the great white shark can smell blood from well over half a kilometer away. Chapter 4. They gave you up for adoption with a promise of finding a better home. They never knew that finding home could feel so fucking lonely. Thank you all. En dan volgens mij inmiddels ergens staan. Kanker. Hier glazen kanker. Alles valt en ik lach niet meer op. Geschreeuw, geblaat, gescheld, stoer gedaan. Mijn hoofd stroomt over, dat was ik vergeuzen. Zomaar een anekdote, ik s'nachts rondspookte. Hier pillen en kook, jachtluipaarden en roodvogels. Tonnen door de toko, niet weten wat wie waar is. Waar de fuck is mijn jas? Jawel, ook het debuut van Maarten onder de linden! En straks aan Keun! Aan het roer in de avond stond het hart. Scheepte de maan en de sterren in. En voer over meren van herinnering. Dit is de ruimte waarin ik mag verkeren. De wind waait zacht in de schemering. Dit is mijn land, mijn hemel. Van dorp naar stad, van al wat geleden had. De nacht troost de droom en verdampt als een wolk. Dat was het. Wilma Klompje! Hey, hey, hey. Kloof. Beste wensen. Luc, beste wensen, Theo. Kloof. Ik blijf dichter, maar mijn woorden gaan steeds verder. Dichter bij mezelf, dicht ik dijken van zinnen, dicht ik deuren naar andere werelden die niet bestaan. Of misschien toch wel in mijn eigen hoofd, is alles geoorloofd? Heb ik mijzelf dingen beloofd die maatschappelijk niet zijn geoorloofd, van elke moraal beroofd, met mysterieuze rijmschema's bekokstoofd. Textueel uitgesloofd, maar stil, want ik zag over het hoofd. Dat ik je volledige openheid had beloofd. Maar in mijn hoofd ben ik steeds dichter, dichter bij de waarheid. Zie ik klaarheid, geniet ik van mijn naarheid, zwijg ik, zwelg ik in mijn zwaarheid.
en openbaarheid van mijn raarheid zal leiden tot betuigingen van spijt, terwijl jij verwijten naar mijn hoofd smijt. Moet ik alles dan vegen onder het tapijt? Alles wat ik dichter kwijt, omdat openheid ons pleit? Dan zeg je, blijf jij maar dicht, of beter nog dichter, dat maakt mijn leven lichter. Blijf jij maar dichter, je woorden gaan wel verder, je woorden gaan vanzelf te ver, raken uit het zicht. We doen de luiken dicht, samen verlicht door elkaars licht, onze kloof gedicht. Luc! Klaar voor? Denk het wel, hè? Meestal wel. En anders vul ik het hier nog een keer op terwijl jij eventjes de dingen pakt. Hier voor jullie, Sam Beljouw! Verschrompelde kozijnen, algen jankend in de grachten en iedere ochtend vuurwerk, kaliber handgranaten dicht bij een gezicht. Dat is het dorpje aan de Düssel, waar mijn opa burgemeester is. Toen ik er voor de eerste keer moest douchen, was ik zo ver verdwenen dat ik het ontbijt miste en de kinderen stoppelbaden droegen. Mijn opa zat in een spagaat, hield verschroeide meerkoetkuikens in zijn okselholtes, mompelde ze in slaap en jammerde, wat nou Wulpse wezens. Leeftijd was hem naar het hoofd gestegen. Veel te lang ben ik weg geweest, veel te veel geschiedenis, zwalkt door zijn volgelopen straten van achtergelaten jongensdromen. Je draait de aarde rond, wijst je wijsvinger telkens richting Düsseldorf en drukt door. Opa's wijzende wijsvinger middenin een godvergeten meisjeshart. Het meisje bloost en lacht, maar eenmaal lepel lepel liggend liep de liefde mank en zij na lang te zijn vergaan nog sprak, welkomen in dit soort werelddelen. Toen is hij dus cynisch geworden over gitzwarte X-chromosomen. Voor hoogzwangere vrouwen had hij een hartje winter over. Mijn opa bezeerde zichzelf uit baarmoeders van blubber en begon daarna aan mijn vader, etc. tot wij malaria-matig wakker werden in grijs glinsterend folie. Ogen helder groen en de rest paars aanlopen. Onze navelstreng een wormhole naar Düsseldorf en opa stond erop die eigenhandig door te bijten. Als je goed kijkt, zie je nog de blauwdruk van zijn kunstgedicht. We gaan hier weer naar voren aan om te starten, want hier is voor jullie Montana Hogeboom. Toendertijd. Knipperend staarden we over de schutting, naar bloemen en bijzaken zoals dat toen nog kon, onbezorgd. We speelden vol overgave doktertje, pakkertje en meisjesplagen kusjes vragen. Dan speelde ik vaak het jongetje in dat geval. En we staarden in de tuin van de buren met bolle, blozende wangen, rood van opwinding. Als helden op sokken, want bij het eerste geluid renden we al weg. Is er wel zoveel veranderd tussen toen en nu? Want samen doktertje spelen, pakkertje van het ongrijpbare en kusjes vragen, tja, dat is nog wel hetzelfde gebleven. Soms sta ik nog eens over de schutting, kijkend naar de bloemen en bijzaken, tot ik van mijn opstapje afflikker, omdat ik schrok van een geluid. Montana! Dankjewel, dan gaan we gelijk door hier aan de bar met Erik Ruigers! We gaan over een ezeltje. En daarom heet het ook, kijk, de ezeltje. Gedwee en strooien. Gedwee en strooien hoedje droeg je op je goedaardige ezelshoofd. Ik zag je loodzware lasten torsten. Voor iemands karretje gespannen, sloffen door rijst en mijnvelden, in oorlogslanden, haatmaarlanden, geschopt, geslagen door de grote krijgjesgrocht zijn vuil dictaat. Er was vredig, koppig protest, je verduurde maar de wierplaag rond je goeie andere ogen. Het leek, je glimlachte hilarisch om alles, mooie dieren Dalai Lama. Je wist, ze weten hier niet beter, en beter was nog nergens te vinden.
Ik hou van jou, ezel. Ik beloof je kinderlijke, eeuwigdurende trouw. Liefde gespiegeld in jouw ogen. Ezelsoren, kinderen van mij en jou. Ik wil met jou, als jij ezelin wil zijn, ezel wezen met je trouwen en de wereld met ezels enkel voor eeuwig en altijd vol zetten. Dat was het. En dan ga ik gelijk verder met daar achter op de bank. Hij staat voor jullie op Erwin de Liberian. Ik dus nog wat. De dichteres is bang dat ze van bigamie wordt beschuldigd. Ze zou eens graag de hoer uithangen, maar haar vrije Vlaams figuur laat dat niet toe. Kanaliseert haar verlangens op papier, haar hoofd bevolkt door oude kruisboogschutters, Congo-killers, impotente kraanmachinisten, geile grootouders, heilige honden en naakte clowns, dikke ballerina's met het syndroom van Down. Banjert door de vlakte van Vlaanderen tussen Brugge en Gent, geeft zich aan verdwaalde passanten, heeft een zwak voor mannen met bindingsangst en vermijdt het kronkelpad van onzekerheid en behaagzucht, droomt de dag broedplaats van verbeelding. De dolende dichteressen belanden in de grotten van Han, raakte in de ban van een polyamoreuze mormonenman die haar verleidde en nam haar op in zijn harem, vruchtte haar met zijn satanszaad. Ze vond rust in dat prehistorisch patriarchaat.